Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we de door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Zo, nu ben ik net thuis, maar wel mooi dichtbij huis. Ja, want we gaan namelijk proberen een wintersport na te bootsen. Tenminste, dat is het idee. De uitvoering, dat is een tweede. Een belangrijk ingrediënt voor een wintersport, Wim Bergen. Check. Dat weer al een beste klim, maar nou over naar het echte werk. Ik zal vast in de handen heeft. En ik zie daar een mooie heuvel erachter. Berg. Ik zie daar een mooie berg. Dit kan alleen maar goed gaan. Ja, de eerste heuvel, dat wie niks. Die tweede, daar is het ook wel van nou. Die blijft wel. Ja, nou liever dan ik. Ik doe dat tegen de hand. Dan hebben we die eerste nog even wat glerk in de meisje. Ik heb namelijk op Google opzocht. Hij heeft het weer op Google of zo. Ja, heb ik even opgezocht hoe sneakers meisje. Dus ik heb even sneermeisje en een meisje voor die en wat glerk. Om sneer te meisje hebben we nodig tarwebloem, scheerschuim. En dat pleuren we allemaal in deze emmer en dan hoop ik dat we sneer hebben. Ik dacht, misschien is het een idee als we de onderkant inspannen. Komt vast goed. Nou Bente, wat denk je ervan? Nou, dit is helemaal niks. Ik dacht echt dat het zou lukken hoor. Maar nee. Nou is toch een beetje het gevoel dat die wintersport mislukt is, of nee? Ja, een beetje wel ja. Misschien kunnen we het erom naar mijn favoriete onderdeel. Ik denk dat we naar de apres-ski moeten. Yes! Als ik 2 keer in mijn hand klap, Nou, maar eens opletten. We binnen! perfect! Hoppa, ik heb bier voor de regel, snaps! Perfect! Met het feest te beginnen! Hey, proost! Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine Gigerschlanken Baden sind der Wahnsinn wie die Madeln, meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stark und auch so wild, ich treibe es heiß und eisgekühlt. Conclusie! Wat een succes! Wat een succes inderdaad! Maar- Oh. Vooral de apres-ski. Ja, dat is ook wel het leukste deel toch? Dit is waarom mensen op skivakantie gaan Ja, toch? en weet je wat het leuke is? Mensen kunnen dit thuis ook gewoon dan. Ja. Ze kunnen gewoon thuis een apres-ski organiseren. Gewoon met jou meestal, maar proost. Sie hatte nur noch Schuhe